Ik vind het hier wel hartstikke leuk op de helemaal liefde. Maar laat me alsjeblieft terug nog alleen. Marceline is een Petrusfeesten. Het heeft wekenlang geregend via bergen. En eindelijk heeft gewerkt door een geweldig feest. Want dankzij een hoop vrijwilligers en dankzij een hoop nu wat komen wat geslaagd moet worden. Dat is het Petrus. Als dit volgens dich een hemel op aarde is jong, gang terug. Gang in godsnaam terug nog een. Dus onze geëlektrocuteerde elektricien wordt nummer ongeveer 20 minuten gereden met die goos. Je komt terug de markt op en zoek nog net wie hen omlo zich de traat aan de moeder zet. En te krijgen dit.
zit van met die giegelen. En ik zit van met die giegelen. En vanaf kom ik aan het spieren, vanaf kom ik aan het spieren. Ik zo van met die giegelen.